met elkaar al 50 jaar. Ja, ja. Ik heb het altijd mooi van. Ja. En je praat eens even met elkaar. En dat is ook wel leuk. Dan zie je elkaar er even weer. En je bent er even helemaal eigenlijk uit, hè. Ik ben maar even alleen, mijn man leeft niet meer. Dus dan zit ik de hele dagen alleen. En je bent mooi in de frisse lucht, hè. En dat scheelt ook natuurlijk. Sinds dat ik deze groep les jou zit, richt je er al op bij mij. Dus ja, ik heb eigenlijk geen idee hoe lang ik deze groep al les jou. Maar ze zitten natuurlijk al veel langer op. Ze had eerst al orenleiding hoor. Ze kunnen dus nog altijd goed meekomen. Ja. Ze doet hartstikke goed mee. En ja, het verstaan is ook nog heel goed. En dus, dat bloot ook net achter mij de bewegingen of zo. Dus, de spelelementen, ja, dat zit er ook altijd voort wel in. Via rechts, je mag een hoedje pakken. Dat is toch wel bijzonder dat je op deze leeftijd nog zo goed meekomen kennen. Dat hoor je ook niet vaak. Dat ze 90 jaar binnen dat ze dan nog gymnastiek doen. Want er waren ook wel van 1959, maar ja, ze komen niet meer. En waarom is het nou zo belangrijk om lekker bezig te wezen? Nou ja, ten eerste voor het sociale, maar als beweegt, dan dus cognitief, daar is het ook veel beter voor die hersens. Ja, dan komt het toch weer vrolijk thuis. Elke keer als die groep weer even zoen has en dan sluist het daar mooi af. En dan had je nog iets om voor te leven, om voor te gaan.